Hallo serpentjes, ik ben Rico Serpent Gameplay en welkom bij een nieuwe aflevering van Rise of the Tomb Raider. Lara Croft kijkt een klein beetje verveeld, hopelijk ben jij een klein beetje minder verveeld, want het is tijd voor Rick's Feitenfabriek. Wat inhoudt dat aan het einde van deze video je misschien iets wist wat je eerder nog niet wist. Dat is toch best wel vet. Ik wil het vandaag gaan hebben over telefoons. Dat is als het goed is best wel een ding. De meeste mensen in Nederland hebben een telefoon. Nou, dat is wat je wilde leren. Dat is het stukje kennis van vandaag. Veel mensen in Nederland hebben een telefoon. De kans is zelfs dat je deze video kijkt vanaf je telefoon. Hoe cool is dat? Ja, niet heel cool, want heel veel mensen in Nederland hebben een telefoon. Als niet heel veel mensen in Nederland een telefoon hadden, dan was het soort van cool dat je dit keek op je telefoon. Nu is het gewoon, ja, je zit niet achter je computer, dan maar je telefoon of je iPad of waar kan je nog meer YouTube op kijken? Ik heb geen idee. Wat je misschien wel weet is het eerste telefoontje ooit. Dat is namelijk gemaakt door Alexander Graham Bell, meneer Bell. En daarom noemen we het waarschijnlijk ook bellen. Dat is best wel cool. Dat is gewoon een werkwoord vernoemen naar een persoon. Ik heb geen idee welk werkwoord rikken moet zijn, maar het is sowieso iets in een soort van negatieve context. Meneer Bell namelijk de telefoon ontwikkeld en toen ging hij bellen met, ik denk, de andere telefoon die hij ontwikkeld heeft. Want ja, je kan niet één telefoon maken en dan gaan bellen. Geen idee hoe dat precies werkt, maar meneer Bell had in ieder geval een telefoon gemaakt en ging toen, bellen. Dat is eigenlijk niet een stukje kennis dat je bij wilde leren. Misschien wist je dat al. Ik heb dat denk ik zelf ooit op de basisschool geleerd. Geen idee waarom, maar het is geen cruciale kennis die je nodig hebt, zoals optellen en aftrekken. Maar ik las net wel wat geinigs. De maker van de eerste mobiele telefoon en zijn telefoongesprek, daar leer je een stuk minder over op de middelbare school. En het leek me leuk om daar misschien wat over te vertellen. En dan denk je, ja, boeien, als ik mijn mobiele telefoon maar heb. Ja, dat mag. De goddelijke bron ligt in mijn hart. Wow, dit is wel agressief, gast. Dit vind ik echt minder gezellig. Ik had echt zin in een gezellige aflevering Tomb Raider. Helemaal een shotgun ding tegen je nek. Mannen met handen en zo. Er is een atlas. Nou, wat fijn. Ben ik helemaal aan het zoeken naar de goddelijke bron. Is er gewoon een kaart? Als je ergens wezen moet, kijk dan nog eens even goed op de kaart. Maar er is waarschijnlijk helemaal geen kaart. Ho ho, you dead. He deader than dead. Yo, ik ben er jongens. Ah, vet, we krijgen een shotgun. Ik hou van shotguns. Nou oké, het is een jachtgeweer met compact. Als je het zo wil noemen, ook goed. In ieder geval, de eerste mobiele telefoon ooit is gebruikt om te bellen naar, ik denk, een normale telefoon. Er waren niet twee mobiele telefoons. En de gast die belde was een man van een technisch bedrijf, die dus ja, mobiele telefoons maakte. En hij belde zijn vijand van een ander telefoonbedrijf om te zeggen, yo, ik heb mobiele telefoon, suck it, fucker. Dat is toch mooi. Het eerste mobiele telefoongesprek ooit was naar een gast die ja, ook bezig was denk ik met telefoons om te zeggen dat hij een sukkel was. Ik heb een mobiele telefoon, lekker puh. Er moeten meer van dat soort telefoongesprekken gehouden moeten worden. Sowieso, toen de mobiele telefoon net uit was en bijna niemand erin had, is denk ik het eerste wat je deed met je mobiele telefoon in dat bellen. En dan, yo, Frederik, weet je waar ik ben? Ja, thuis. Ha, nee, ik sta voor mijn huis. Wappa, get wrecked, you faggot. Oké, deze man heeft een gigantische vlammenwerper. En in principe zijn vlammenwerpers niet zo fijn, want vuur... Oh, fuck. Is that all you got? Nee, het is niet alles wat ik heb, maar het is wel een hoop. Wil je alsjeblieft even normaal doen? Thanks. Oh, fuck, ik ben dood. Ik sta in dat brand. Waarschijnlijk is die gas doodmaken niet heel moeilijk. Hij heeft namelijk gigantische gasfles op zijn rug. Als je die even kapot kan schieten, dan heb je waarschijnlijk de sleutel tot dit mysterie onderraveld. Fuck. Wat is de beste strategie als je helemaal in de brand staat? Ik kan ze maar niet wegrennen. Vind ik jammer. Ik zou graag lekker wegrennen als ik helemaal onder brand sta. Kan ik niet gewoon even terugrennen naar waar ik net was, want... Oh, je kan wel wat energie herstellen, dat is wel fijn. Zo, ik moet hem even op zijn gasfles raken in ieder geval. Gast, waar is dat feestje? Hier is dat feestje. Waar zit die? Het is heel moeilijk om die gast van achter te pakken, omdat hij me ja, aan het doodmaken is. Man, hoe moet dit? Ik moet hem op een hele nare manier doodmaken. Nou, het hoeft niet per se heel naar, hij moet voornamelijk gewoon dood, maar... Ja, hij kan redelijk langzaam rondjes draaien. Zijn onkunnen in het draaien van rondjes zal mijn overwinning moeten betekenen. Hij had ook zoiets van, ja, je staat naast me. Ik ga nu geen vlammenwerper gebruiken. Gewoon naast hem staan is de beste manier om mensen met vlammenwerpers te dissen. Of gewoon zelf ook een vlammenwerper kopen. Dat werkt ook redelijk goed. Oh, pak hem, Rick. Pak hem. Yes. Oké, ik moet even wegrennen. Het wordt zo meteen een soort hele nare vuurwerkbom. Hotsa flotsen.
Dat is fijn. Dat is fijn. Dat geeft een gevoel van rust. Oh nee, draken! Dat zou een vet idee zijn van deze game. Opeens halverwege de game. Oh ja. Draken bestaan ook. Denk je, ja, maar dat is niet realistisch. Nou hé, een goddelijke bron die je eeuwig leven geeft vind ik ook niet realistisch. Dus dat kunnen we er ook nog maar bij hebben. Dood of weggerend. Ja, ik ben meer van allebei tegelijk. Oh, stoelen gooien. Ik weet niet of iemand ooit heeft meegemaakt op de middelbare school dat met stoelen is gegooid. Toen ik op de middelbare school zat, net iets te vaak. Ja, je moet er ergens mee gooien. Stoelen gaan niet heel snel kapot. Beter met stoelen gooien dan met servies. Dat breekt zo snel. Geen idee wat dat betekent. Nou, een beetje hebberig mevrouwtje dit hoor. Lekker kuchie. Heb je hoesdrank geprobeerd, schat? Sorbitol. Is dat een hoesdrank? Nee. Waarschijnlijk ga je er dood van. Google het eventjes. Sorbitol is voor mij dat ene spul waar heel veel vrouwen mislukte baby's van kregen. Dat moet je niet drinken. Dramatisch. Hij heeft een gat in zijn hand. Hij is vast een keer gekruisigd en toen is hij gewoon weer van het kruis afgeklommen ofzo. Laat me echt minder chill. Zijn we in de lijst minder chille manier om dood te gaan. Gekruisigd worden staat wel, ja, niet heel hoog. Worden er eigenlijk nog mensen gekruisigd? Vast wel ergens. We hebben een grote wereld, 7 miljard inwoners. Er is vast iemand momenteel op een kruis aan het chillen. En dat is geen fijne gedachte. Ja, je kan misschien een niet zo lekkere dag hebben kijken, maar besef je, ik ben vandaag in ieder geval niet gekruisigd. Dat is fijn. Oh, een mooi altaar. Gewoon een blok met een paar kaarsen erop, ja. Hey, zo kan ik ook een altaar maken, vriend. Gewoon mijn bureau. Een paar geurkaarsen van de IKEA erop. Hotza flotsen. Wijs me de weg. Die kant op. En dat is mijn dak. Ja, klim maar op mijn dak. Oh nee, hij bloedt. Wat is hier gebeurd? Is het een soort goddelijk teken of zo? Dat hij door zijn handen bloedt? Oeh, het bloed zal vloeien. Nou. Bloed is wel een vloeistof, totdat je te lang aan zuurstof blootstelt. En dan wordt het heel hard. Harde korsten. En dan wordt het moeilijk weg te halen. Ik had laatst nog weer een lekkere bloedneus. En nou, dan moet je toch... Ja, maar ik word wakker. En dan is overal bloed. En dan ren ik uit mijn bed naar de wc en laat ik zo'n heel spoor van bloed achter. En het is echt een bitch om op te ruimen. Tip! Bloed is kut. Bloed gewoon niet. Ik zit over na te denken om alle bloed in mijn lichaam te laten vangen door water. Sommige mensen zeggen dat ik dan dood ga. Dat zien we nou, jongens. Het zou best grappig zijn als bloed een andere kleur had. Dat het bijvoorbeeld disco kleur had. Mag grappig geweest zijn. Maar dan waren we daar weer aan gewend. Zeiden we, was het niet grappig als bloed gewoon rood was? Wow. Oké. Okay. Het is nooit makkelijk geweest. Nee, dat is waar. Nou, dat is fijn. Nee, 3 en 1 zijn een stelletje motherfuckers. They have many resources. Ze hebben wel draken, heb ik net gelezen en gezien. Bestaat er een atlas? It's an ancient map to the er is echt een kaart. Nice. The Trinity won't find any of that tower. Many of my people live in those ruins. Gaan we ze beschermen? They won't be prepared for what's coming. I can help them, Jacob. Oké, we hebben weer een nieuwe doelstelling. We gaan alweer naar die toren toe, jemig. Will you do this for us? Goede vraag. Doe je het voor ons of doe je het eigen belang? Ja, wees gewoon even eerlijk. Zeg, joh, ik wil graag zelf gewoon even de eeuwige bron vinden, want boeien. Oeh, mooi baard. Lange cutscene. De helft van deze video bestaat momenteel uit cutscene. Dat is fijn, want de cutscenes kan ik in ieder geval niet verpesten. Qua gameplay ben je niet altijd de beste speler, maar hey, dit soort dingen kan je liever niet kapot maken, dus dat is een fijne gedachte. Lekker praten met mensen. Nee, ik ben niet zo'n sociale gast. Lekker kistje met wat troep erin. Dus Rick, heb je nog meer interessante dingen om te vertellen over mobiele telefoons? Nee, niet zo heel veel. Waarschijnlijk wist je niet dat het eerste telefoontje ooit een lekker puttelefoontje was. Dus je hebt in ieder geval iets geleerd. Toen ik voor het eerst ging telefoneren, toen was ik denk ik nog redelijk oud. Ik was denk ik 10 of 11 dat ik mijn eerste telefoon kreeg. Toen was dat nog redelijk normaal. Er bestaan nu echt kinderen van 6 of 8 die met hun mobiele telefoon rondlopen. En sommige mensen praten daar heel negatief over. Van, dan heb je die kinderen van 8, die spelen niet meer buiten op hun mobiele telefoons. Nou vind ik inderdaad nooit meer buitenspelen niet heel fijn, want buitenspelen is inderdaad goed voor kinderen, denk ik. Buiten, in de kou, met je voetbal.
Maar het is ook gewoon fijn als ouder dat je denkt, yo, waar is mijn kind? En dan kun je hem gewoon bellen en dan weet je waar je kind is. Dat is in principe niet iets heel slechts, denk ik. Ik ging dus voor het eerst op mijn mobiele telefoon. Dat was zo'n irritant klapding met normale telefoonwerkshit. En mijn eerste sms ooit was naar mijn moeder, natuurlijk. Zoveel mensen hadden toen, mijn vrienden hadden ook allemaal geen mobiele telefoon. En ik had dus ge-sms'd, Dennis, dat is mijn broertje, ruikt sushi, maar het is Zwitserse kaas. Dat is mijn eerste sms'je. Ik weet niet of jullie nog bijblijven wat jullie eerste sms'je was, maar dat was echt een ding toen. Kan pijlen terugkrijgen, tuurlijk. Stabielere boogschoten, ja joh, doe eens gek. Kunnen nog wat wapen-upgrades doen. Ik wil waarschijnlijk wel de shotgun wel een beetje upgraden. Ja, nice, nice, nice. Kan ik hem upgraden? Zijn daar upgrades voor? Ja joh, snel vuren, boom. Nou, dat was hem alweer. Andere dingen die je kan upgraden. Ik kan een ander outfitje aandoen, doe eens sexy. De witte jas. Of toch, de Siberische Ranger. Nou, dit is wel sexy dit. Ja, prima, doe eens gek. Mag ik weg hier nu? Niet uit. Oh, ik heb nu toch die jas aangedaan. Oh, jongens. Dit is verschrikkelijk. De lelijkste jas ooit. En ik heb hem aan. Waar ging het mis? Ja, weet niet. Waarschijnlijk ergens in deze video. Ik heb een witte jas aan. Dat is in ieder geval wat je moet onthouden van deze video. Ah, dat is smerig. Waarschijnlijk moeten we vanaf daar erop springen. Het is zo'n lekkere klimmuur. En dan kun je altijd, ja, lekker op klimmen. Hey, wie heeft zijn urn onder deze brug laten liggen? Dat ken ik nog wel. Ben je lekker aan het chillen. Laat je urn liggen. Kan gebeuren. Het is een urngelukje. Haha. Nee. Ik snap alweer waarom mensen deze video's niet zo heel vaak bekijken. Video's als urngelukje, dan denk je toch, ja, ik kan ook gewoon naar PewDiePie kijken. Die heeft nooit urngelukjes. En heb je gelijk in. Het enige voordeel dat ik heb boven PewDiePie is dat ik, niks eigenlijk. Ja, hey. Ik spreek Nederlands. Dat is een ding. Heel veel Engelsen en Amerikanen krijgen haat omdat ze, zeg maar, geen tweede taal spreken. Van, jullie spreken geen tweede taal. En ja, ik geef ze groot gelijk, weet je. Als Engelsman kun je redelijk goed de hele wereld met de hele wereld praten. In principe vind ik het ook gewoon best slim, want het is geen moeite doen voor een tweede taal. Wat ik dan wel vind, als je zelf geen tweede taal spreekt, moet je niet gaan haten op mensen die een tweede taal doen. Weet je? Sommige Nederlanders krijgen wel eens haat van, oh, je Engels is niet zo goed. Zo van, hé, je hebt wel allemaal de moeite gedaan om een tweede taal te leren. Dat is best knap. Het is best wel chill hoe bijna iedere Nederlander Nederlands en Engels kan vandaag de dag. Doe ik ze niet na? Jawel. Yes, I can. Obama. Oké, we moeten eigenlijk heen, want ik heb het gevoel alsof ik verkeerd loop momenteel. Maar hey, we gaan lekker. Oh, we lopen wel goed gewoon. Yes! Wat een feest! We lopen de goede kant op. Mobiele telefoons zijn wel cool. Voornamelijk, ik had laatst op YouTube gezien een filmpje van hoe Nederlanders, 15 jaar geleden denk ik of zo, praten over de uitvinding van de mobiele telefoon. Zeiden van, yo, we hebben mobiele telefoons uitgevonden. Wat vinden jullie ervan? En zeiden allemaal van die shit zoals, ja, het slaat echt nergens op, technologie, weet je. Als ik iemand wil bellen, dan bel ik toch gewoon naar huis. En als ze niet thuis zijn, bel ik ze toch later gewoon. Terwijl vandaag de dag hebben ze iets van, nee, je moet, als je vandaag de dag zegt, ja, ik heb alleen een huistelefoon. Je belt me gewoon naar huis. En als ik er niet ben, bel je me later maar. Dan denk ik echt, wie is deze lijpe gast? Het is interessant hoe dat soort dingen ontwikkelen door de tijd. Vind ik dan in ieder geval. Vandaag de dag zijn mobiele telefoons toch best wel een fijn iets. Omdat je zo lekker mobiel bent. En het is ook wel grappig, er werden heel veel grapjes gemaakt op een gegeven moment toen bijvoorbeeld camera's op mobiele telefoons kwamen. Van ja, maar ik heb toch gewoon, als ik voor mijn foto's wil maken, heb ik toch gewoon mijn camera bij me. Waar slaat dit nou weer op, een mobiele telefoon met een camera? Terwijl vandaag de dag, als je een mobiele telefoon hebt waar geen camera op zit, dan denkt iedereen, what the fuck, waarom zit hier geen camera op? Het is veel chiller om gewoon je kleine cup mobiele telefoon in je broekzak te stoppen, dan altijd een camera bij je te hebben. Zijn trouwens wel nog een paar dikke tips die je kan geven met mobiele telefoons. Wat je ook doet, alles in je leven, maak er foto's van. Dat schijnt zo fijn te zijn. Stel, bijvoorbeeld, maak foto's van serienummers, van alle dure dingen die je koopt. Stel, jouw PlayStation wordt gestolen, omdat inbrekers in je huis zijn. Dan moet je aan de verzekering kunnen bewijzen dat jij een PlayStation had. Als jij een foto hebt van je PlayStation met het serienummer, en je kan gewoon het serienummer opnoemen, dan kun je heel makkelijk bewijzen, hey, dit is een PlayStation die ik heb gekocht. Maar je kunt ze dan in het systeem kijken en helemaal, hey, deze PlayStation was ooit verkocht bij een Bart Smit / Intertoys hier in de buurt. Super handig. Als je iets uitleent aan een vriend, maak een foto van je vriend. In het algemeen, gewoon leuk, foto's van je vriend op je mobiel. En maak een foto van je vriend terwijl hij dat wat jij aan hem uitleent vasthoudt. Als je dan een keer door je mobiel aan het scrollen bent, denk je, oh ja, heb je een kopietje van je vriend met die PlayStation 4 game, krijg je nooit de discussie, nee, die game was van mij. Super handig. Eigenlijk zijn deze tips alleen maar handig als je of, ja, genaaid wordt door inbrekers of kutvrienden hebt, maar ik heb oprecht wel eens dat ik dingen zo lang geleend heb aan vrienden dat ik gewoon niet meer weet of ze nou van mij of überhaupt van die vrienden waren. Ik leen iedereen alles eigenlijk. Oh,
Het ging niet zo heel snel. Het zijn in ieder geval wat boze boeven, is wat ik probeer te zeggen. Zo, so, who let the dogs out? Heeft er helemaal niks mee te maken. Hey, zoek je iemand? Ze vliegen zo lekker weg, ook in kanten waar de kogels helemaal niet vandaan komen. Dat vind ik leuk om te zien. De shotgun doet er nog best lekker op lange afstanden. Weet je wie het ook lekker doet op lange afstanden? Ik. Oh, precies op dat moment vloog ik in de brand. Niet zo handig voor lange afstanden, maar ook niet voor korte afstanden. Vlieg gewoon niet in de brand. Ik wil eigenlijk met pijn en boog schieten. Mag dat? Zou dat kunnen? Ja, filmpje weer. Zit er geen pijlen in, of wel dan? What the fuck? Oké, dan hebben we iets anders. Dit kleine... Had ik aan deze gast ook gewoon sneaken, natuurlijk. Dood. Oké, heeft die gast naast ons toevallig iets gezien? Dood. Juke hem in zijn nekkie, yo, die shit is echt een gekkie. Oh, dit wordt een beetje iets minder handige combat. Maar dat maakt niet uit. Ijsbijlen in je gezicht. Ja, maar er is niet eens ijs. Waar heb ik dan deze lelijke winterjas aan? Goeie vraag. Er zijn wel een beetje veel boeven actief in dit gebied. Heb ik de game per ongeluk op super mega hard gezet of zo? Ik dacht eigenlijk dat ik vrij weinig dood ging in deze serie, maar... Ik heb in ieder geval ergens een keer iets van niveau verhoogd. Oh, wat? Dat is niet zo heel handig. Oh, wacht. Kunnen we deze gast meteen pakken? Dan kunnen we die gast die daar naar links loopt meteen even pakken. Dat scheelt toch weer één persoon die je dood moet maken. Yeah, ik vind het wel lachen. Ik doe veel te weinig stealth op mijn kanaal. Het is toch gewoon leuk om mensen in hun nek te steken. Als ik dan toch dood moest gaan in deze... In het algemeen, als ik toch dood moet, zou ik het liefst denk ik wel gewoon een kogel door mijn kop krijgen van achteren. Want ik ben niet bang voor de dood. Alleen het enige waar ik bang voor ben is op hele irritante manieren doodgaan. Ah, dood. Lijkt me irritant. Gewoon ongemakkelijk en zo. Jongens! Het speelkwartier is voorbij. Welkom bij het speel 20 minuten. Oh, dat ging best goed deze keer. Voor de verandering, legendarische gameplay op Serpent Gameplay. Oeh, een kistje met troep erin. Dankjewel. Moeten we deze kant eigenlijk op? Oh, wat jammer nou. Zo in je rug. Ik ben wel een beetje flauw, jongen, vandaag, hoor. Beetje flauw. Beetje zout en peper eroverheen. Beetje pout en zeper. Word er daar weer lekker van. Ik zou niet graag dus een grot heen lopen die eruit zien alsof ze, ja, ieder moment kunnen instorten. Omdat, zeg maar, die grotten ieder moment kunnen instorten. Dat vind ik minder chill. Gaan ze dit zien? Ik hoop het wel, anders hebben jullie echt... Heb je problemen met je ogen? Was nou maar naar Specsavers gegaan, bitch! Anders had je alsnog doodgemaakt, hoor. Ik heb oneindige checkpoints en al die shit, maar... Jij ook? Ja hoor, geen probleem. Tjaka! Ik heb vast per ongeluk een keer een of andere je sneak nu beter perk gekocht. Of al deze mensen moeten naar Specsavers. Niks mis mee. Deze video heb ik mede mogelijk gemaakt door Specsavers. Niet een fles. Fuck alcoholisme! Oh shit. Dat was niet zo fijn. Voor mij is het wel realistisch. Ik heb nooit heel dichtbij een explosief gezeten, maar... Vaak doen ze dat voor mijn gevoel in games wel realistisch. Hoe je je maar voelt nadat een granaat heel dichtbij je gezicht is afgegaan. Voor mij heb je wel een dikke suis in je oren. Misschien wel voor echt veel langer. Ik denk niet voor een paar seconden. Ik denk dat die suis wel een lange tijd blijft hangen. Maar Rick, je zegt net zelf omdat je er geen verstand van hebt. Ja, oké. Okay. Ik geef het op. Ik weet niks. Oeh, paddenstoelen. Dat is fijn. Die nemen we lekker mee. Oké, waar moeten we nu heen dan? Zit daar een kruipgaatje? Daar ben ik dol op. Ik kan lekker doorheen kruipen door die kruipgaatjes. Daar zijn ze voor. Koprol, daarom leer je dat bij gym. Wat een flotse. Echt, als ik mijn gym op de basisschool kan samenvatten, is het gewoon, ja, heel veel koprollen maken. Ben ik de enige die zo'n rare gymles had? Heel veel koprollen over zo'n bok heen springen. Oh nee, weer iemand doodgeschoten, dat is jammer. Nou, dat is gezellig, heb ik wel zin in. Waarvoor? Wat ga je doen dan? Maybe your people have sacrificed enough. It's all we've known. Oh, dat was zielig. Dat is wel minder. Ze hebben niet echt mobiele telefoons hier waarschijnlijk. Wel fijn dat we nu vrienden willen worden. Een soort lesbische escapade of zo. I've got to get the rest to safety. Nou ja, doe dat eerst maar eventjes, ja. Dat is wel handig. Nou, ik ga er wel doorheen. YOLO. Ja, precies. Een of andere slimme hup-hup barba truc. Vindt... Heb me niet zien, de po. Oh ja, tuurlijk. Oh, moet je hier even doorheen? Dat kan wel. Handig dat deze muur toevallig helemaal gemaakt is van papier-maché en crepe-papier. Kan je daar wel lekker doorheen? Kijk eens aan. Sst. Zijn hier nog meer vijanden? Hoe komen vijanden hier? Ik kom er al met heel veel moeite in. Oh, je kunt nog wat leuks lezen van de muur. Wat taal is dit? Oh, ik dacht dat je taal ging leren. Yay, mijn Grieks gaat een beetje omhoog. We zijn bijna level 3 Grieks. Ik heb geen idee hoe deze meid Grieks leert van gewoon... Kijken naar paaltjes. Ik kan ook kijken naar paaltjes, maar mijn Grieks wordt er niet in één keer beter van. Was er maar zo'n feest.
Ik heb al moeite met het Griekse alfabet nu opnoemen. Te bedenken dat ik 2 jaar lang Grieks heb gehad. Maybe I can unblock it from here. Ik moet vanaf hier doodmaken in ieder geval. Dat zijn vijanden, toch? Ja, oké, okay, leuk. Wat heb je hier voor moois? Is dit een munitiedepot? Some kind of armory. Ah, lachen. Dat is wel gezellig. This should do it. Oh, geen hebben dat is. Ik gooi het wel gewoon naar. Ze merken het vanzelf wel. Oh, oh shit. Explosieve pijlen. Dat maakt ze gewoon eventjes gauw. Dit is waarom je handarbeid krijgt op de basis / middelbare school. Ken je al die shit dat je zo met een prikker zo door zo'n plaatje zo uit moet prikken? Ja, heeft hier niks mee te maken, maar was wel lachen. Lieve kijkertjes, dankjewel voor het kijken van deze aflevering van Rise of the Tomb Raider. Volgende aflevering, explosieve pijlen worden een ding. Waarschijnlijk ga ik dat hier doorheen schieten, ja. Oh, dat zijn vrienden van ons, daarom kon ik niet op ze schieten. Oh, middelmuis om granaatpijl op te schieten. Ja, dat vond ik wel mooi, ja. Vond ik wel mooi. Ik bedank u in ieder geval vol vreugde, liefde en andere danken voor het kijken van deze aflevering van Rise of the Tomb Raider. Hoop ik vond het leuk, zo niet. Ik doe mijn best. Ik doe mijn best om te proberen mensen naar mijn video's te laten kijken. Maar hey, als je denkt deze gast is een zak, dat snap ik. Ik snap waar je vandaan komt, broeder. Box? Doe even box. They're converging on the tower. We still got people there. Oh ja, die staan wel in de fik, ja. Get the others to safety. They'll need you. Okay. Groetjes. Nou ja, even kijken van deze aflevering. Doe even een duimpje omhoog als je hem leuk vond. Tot de volgende aflevering van Rise of the Tomb Raider. We kunnen wel lekker verder in ieder geval. Dingen staan in brand. Leuk. Nou ja, even kijken. Tot de volgende aflevering. Doei!